Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst waarin we het heilig avondmaal mogen vieren. Ook zij die verbonden zijn met de livestream, van harte welkom. De bloemen gaan van de gemeente als groet naar Fijke en Timmy Dalsma van Kammingaweg 22. Ook gaan er bloemen naar Folly Horjes, ouderloop 14 Achelen. Zij is na een ziekenhuisopname weer thuis. Het landelijk thema van de 40 dagen kalender is als nieuw leven in het licht van Gods Koninkrijk. Om een bijdrage voor het 40 dagen boekje in te leveren bij Sjoukje de Boer. De eerste collecte is bestemd voor de diaconie en de tweede voor de kerk. Onze voorganger is dominee Marco Roepers, lector is Teun Bontekoe en de organist Sieboud Akkerman. Ons intochtlied is Psalm 33, de versen 1, 7 en 8. En we zingen dit indien mogelijk staande. En dan wensen we u gezegende dienst toe. En natuurlijk is er na de dienst koffie, thee en cake. Amen.
stil te voorbereiden op de ontmoeting met de Heer, onze God. Aan het begin van deze dienst spreken we uit dat onze hulp is in de naam van de Heer die hemel en aarde gemaakt heeft. Die trouw houdt tot in eeuwigheid en niet laat varen het werk van zijn handen. En in zijn naam groet ik u allen. Genade, barmhartigheid en vrede zij u van God de Vader en van Christus Jezus onze Heer. Amen. Laten we bidden. Hemelse Vader, hier zijn we. We willen voor u verschijnen. We willen u ontmoeten op deze zondagochtend. Maar wij aarzelen ook. Want leven we wel echt zo als u van ons verwacht? En we vragen u, vergeef ons. Maak ons tot uw kinderen. Want alleen door uw genade kunnen wij voor u verschijnen. Omarm ons. En zeg ons dat het goed is. Dat wij hier zijn. Dat wij u kunnen ontmoeten. En inspiratie kunnen opdoen. Dat wij door u aangeraakt zullen worden. En dat u ons verder helpt op ons leven. Dat vragen wij u in Jezus' naam. Amen. Laten we God aanroepen vanuit de nood van de wereld. We zingen Kyrie eleison. Laten we God prijzen, want zijn barmhartigheid kent geen einde. We zingen Gloria in excelsis Deo. Eer aan God. Psalm 25, de versen 2 en 4. Amen.
Hemelse Vader, wij openen zo meteen de Bijbel en gaan daaruit lezen. Want dan alleen gaan die woorden spreken. Als ze gelezen worden. En we vragen u, zend uw geest in ons hart. Opdat die woorden die we lezen, uw woorden worden. Dat uw geest ons doet geloven. Dat u hier bent en spreekt via deze eeuwenoude woorden die opgeschreven staan. Zend uw geest in ons hart. Opdat wij die rijkdom mogen ervaren. Uw liefde, uw genade en alles wat erin meekomt, dat dat ons hart vult en dat wij nieuwe mensen worden. Dat vragen wij u in Jezus' naam. Amen. We vieren het heilige avondmaal vandaag en daarom zingen we nu de tafel van Mienskip, de tafel stiet no kleer, gezang 385, 1, 2, 3 en 4. De schriftlezing is van Marcus 1, vers 14 tot 20. Vervuld met de kracht van de geest keerde Jezus terug naar Galilea. Het nieuws over hem verspreidde zich in de hele streek. Hij gaf de mensen onderricht in hun synagogen en werd door allen geprezen. Hij kwam ook in Nazareth, waar hij was opgegroeid. En volgens zijn gewoonte ging hij op de Sabbat naar de synagoge. Toen hij opstond om voor te lezen, werd hem de boekrol
van de profeet Jesaja overhandigd. En hij rolde hem af tot de plaats waar geschreven staat: de geest van de Heer rust op mij, want hij heeft mij gezalfd. Om aan armen het goede nieuws te brengen, heeft hij mij gezonden. Om aan gevangenen hun vrijlating bekend te maken en aan blinden het herstel van hun gezicht. Om onderdrukten hun vrijheid te geven. Om een genadejaar van de Heer uit te roepen. Hij rolde de boekrol op, gaf hem terug aan de dienaar en ging weer zitten. De ogen van alle aanwezigen in de synagoge waren op hem gericht. Hij zei tegen hen: vandaag is de schrifttekst die jullie gehoord hebben in vervulling gegaan. Allen betuigden hem hun bijval en verwonderden zich over de genaderijke woorden die uit zijn mond vloeiden. En ze zeiden: dat is toch de zoon van Jozef? En hij zeide tegen hen: ongetwijfeld zullen jullie me dit gezegde voorhouden. Genees, Heer, genees u zelf. Doe alles waarvan wij gehoord hebben dat het in Capernaum gebeurd is. Ook hier in uw vaderstad. Hij vervolgde: luister, ik zeg jullie dat geen enkele profeet welkom is in zijn vaderstad. Maar ik zeg het jullie zoals het is. In de tijd van Elia, toen de hemel 3 jaar en 6 maanden lang gesloten bleef en er in het land een grote hongersnood uitbrak, waren er veel weduwen in Israël. Toch werd Elia niet naar een van hen gezonden, maar naar een weduwe in Sarepta bij Sidon. En in de tijd van de profeet Elisa waren er veel mensen in Israël met een huidziekte die hen onrein maakte. Toch werd er niemand van hen gereinigd, maar wel de Syriër Naaman. Toen de aanwezigen in de synagoge dit hoorden, ontstaken ze in grote woede. Ze sprongen op en dreven hem de stad uit, naar de rand van de berg waarop hun stad gebouwd was, om hem in de afgrond te stoten. Maar hij liep midden tussen hen door en vertrok. Zingen we lied 534, 1 tot 4. Oh
Na de verkondiging zingen we gezang 991, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 en 8. Maar het zijn maar korte versies. Na het orgelspel, na de tekst, voor alle duidelijkheid. Gemeente van onze Heer Jezus Christus. Wat gebeurt daar toch in vredesnaam in Nazareth? Wat is daar aan de hand? Eerst zijn de mensen dolblij met Jezus. Moet je maar horen. Alle betuigden hem hun bijval en verwonderden zich over de genaderijke woorden die uit zijn mond vloeiden. Ze waren toch heel blij met Jezus. Toch? Heel positief. Dat wat Jezus zegt, dat spreekt hen geweldig aan. Daar in de synagoge van Nazareth. Geweldig, geweldig, geweldig wat Jezus zegt. En even later staan ze bij de afgrond om hem daarin te kukkelen. Ze moeten niets meer van hem hebben. Sterker nog, ze willen met hem afrekenen. Het is toch bizar, deze omslag. Laten we eens kijken waarom de mensen zo positief zijn en waarom ze daarna zo ontzettend boos zijn. En wat dat ons te zeggen heeft. Als Jezus in de synagoge van Nazareth komt, in de stad waar hij is opgegroeid, dan heeft hij al een bekendheid. Hij is een bekendheid op dat moment al. Dus de Nazaretters, of hoe zeg je dat? Ik weet dat niet eens. Mensen uit Nazareth, Nazaretters, Nazaretianen, ik weet het niet. Dus de Nazaretters gaan met al bepaalde verwachtingen naar de synagoge. En dan leest hij voor uit de boekrol van Jesaja. Moeten we ons even voorstellen. Wij hebben allemaal Bijbels in huis. Ik heb even geteld hoeveel Bijbels ik had. Ik kwam op 20. 20 Bijbels in huis. En volgens mij heb ik er nog een paar vergeten die nog ergens anders liggen. Het zijn allemaal verschillende soorten en maten en uitvoeringen en vertalingen. En ook onvertaald heb ik zo natuurlijk ook. Maar in de tijd van Jezus was er nog geen boekdrukkunst. Dus dat was allemaal niet te betalen, zo'n Bijbel, zal ik maar zeggen. Dus die mensen hadden geen eigen Bijbeltje. Ze kenden Bijbelteksten uit hun hoofd. Maar thuis was er geen Bijbel. Het boek zoals wij dat kennen, dat was in die tijd een zeldzaamheid. We noemen dat een codex. Zo is de term voor een boek uit die tijd. Dat het verbonden is samen met elkaar. En de Bijbelboeken van het Oude Testament stonden als boekrollen in de synagoge. Dus dat is een totaal andere wereld. Ik denk dat dat de enige plek is in Nazareth waar ze waren. En waar eruit voorgelezen werd. Dan hoorde menselijk letterlijk de tekst
uit de Heilige Schrift. Hij werd het voorgelezen. Thuis kon je ze niet hebben. Veel te duur. Maar dan, op Sabbat, gaat de boekrol open en wordt eruit voorgelezen. Dat is een heel bijzonder moment. En daar leest Jezus voor de verzamelde gemeente de woorden uit de profeet Jesaja, hoofdstuk 61. De geest van de Heer rust op mij, want hij heeft mij gezalfd om aan armen het goede nieuws te brengen. Heeft hij mij gezonden om aan gevangenen hun vrijlating bekend te maken en aan blinden het herstel van hun zicht, om onderdrukten hun vrijheid te geven, om een genadejaar van de Heer uit te roepen. Beloftevolle woorden van de profeet. Het grote jubeljaar. In de Bijbel staat dat er eens in de 7 jaar een sabbatsjaar wordt gehouden, waarin het land niet bewerkt werd, maar na 7 sabbatsjaren was er het jubeljaar. En dan werden alle schulden ongedaan gemaakt en ging de grond weer terug naar de oorspronkelijke bewoners, ook al hadden ze het verkocht. Alle schulden worden teniet gedaan. Het is de grote reset, waarop het land terugkeert naar de oorspronkelijke eigenaar. Alle schulden zijn weg, we beginnen weer opnieuw. En als Jezus voorgelezen heeft, dan is er stilte. Een gespannen stilte. De boekrol, moet je eens opletten hoe Lucas dat beschrijft. Het viel mij echt op. Er staat dat Jezus de boekrol weer terugrolt. Het geeft aan de bediende. Hij gaat zitten. Dat staat er allemaal. En alle ogen waren op hem gericht. Zo staat het er. Heel precies beschrijft Lucas die woorden. En daarmee geeft hij aan. Er hangt een gespannen stilte. Wat gaat hij zeggen? En dan zegt Jezus, deze woorden gaan nu voor jullie oren in vervulling. Het koninkrijk van God is gekomen, waarin alle schulden teniet gedaan zijn, waarin we een nieuw begin maken met alles. Het is er, ik proclameer het nu. En dan volgt er een ontlading. De mensen in Nazareth zijn geweldig geraakt door die woorden. Daar hadden ze op zitten wachten. De Messiaanse tijd gaat nu beginnen. En door wie? Door de zoon van Jozef, iemand van hun. Dat had je toch niet kunnen denken, dat dat uitgerekend iemand zou zijn uit een kleine stad of dorp. Ze zijn ontroerd en blij, prachtig, prachtig, prachtig. En dan slaat de stemming om. Jezus zegt, jullie denken, genees Heer, genees uzelf. Wat betekent dit spreekwoord? Wij kennen het niet. Zou het betekenen, dokter, want geneesheer is gewoon dokter. Dokter, u bent zelf ziek. Maakt u zelf maar eerst eens beter. Ik vind niet dat dat in de context past. Lijkt niet te kloppen. Want ja, de mensen zijn juist heel positief en dat is negatief. Dus dat klopt niet. Maar misschien helpt de zin die ernaast staat ons. Doe alles waarvan wij gehoord hebben dat het in Kafarnaum gebeurd is, ook hier in uw vaderstad. Dus dan zou het betekenen, dokter, genees de mensen die bij u horen.
uw familie. Want het is handig om een dokter in de familie te hebben. Ja? Dan krijg je een gratis behandeling. En medicijnen voor een mooi zacht prijsje. Ja? Dat klopt met wat de mensen in Nazareth denken. Is dit niet de zoon van Jozef? Is dit niet iemand van ons? Ze voelen zich bevoorrecht met deze geweldige zoon van Nazareth. Met deze messiaanse figuur uit hun dorp. Jezus maakt daar een eind aan. Een profeet is niet geëerd in eigen dorp. Elia ging tijdens de hongersnood in Israël naar een weduwe in de buurt van Sidon. Ze was heidens. Jullie kennen het verhaal van het oliekruikje dat nooit opraakt en de meel die nooit opraakte. Dat verhaal, daar heeft Jezus het over. Nou, zij kwam dus niet in Israël, ze woonde in Sidon. Bij Sidon in de buurt. Of Elisa, die Naaman genas. Kennen jullie ook wel, die Syrische legeroverste? Met andere woorden, mensen uit Nazareth aansluiten in de rij. Als het gaat om de Messiaanse tijd. Je kan beter iemand uit Cafarnaum zijn dan uit Nazareth. De dokter gaat helemaal niemand genezen van zijn familie. Zoiets zegt Jezus wel meer, als hij het heeft over het koninkrijk van God. De eersten zijn de laatsten en de laatsten zijn de eersten. Het is een bekende uitdrukking van hem en het is hier helemaal van toepassing. En dan worden de mensen in Nazareth zo boos dat ze hun geliefde zoon van het klif willen gooien. Ze zijn niet blij met de Messiaanse tijd, met het koninkrijk van God. Het gaat om henzelf. En dan willen ze er resoluut een einde aan maken. Gewoon moorddadig. En dat is het verhaal van het evangelie in een notendop. De proclamatie, de afkondiging van het koninkrijk van God, die eerst door de mensen met enthousiasme wordt begroet, dan de verwerping als het niet brengt wat ze verwachten. Eerst is het Hosanna en daarna is het kruisigd. Zo is deze Messias. Zo tegengesteld aan onze verwachtingen. Hij gaat via lijden en dood naar de opstanding. Dat is de weg van het koninkrijk. Het is de weg van geloof in de gekruisigde en opgestane Heer. Het geloof in de opgestane Heer is wat ons met hem verbindt. En dat is niet afkomst. Het is ook niet wat wij allemaal doen. Ook niet hoe geweldig wij zijn. Het is puur genade. Het gaat erom dat wij achter willen aansluiten. Dat wij zien dat wij geen enkel recht hebben op wat voor voorkeursbehandeling dan ook. Anderen mogen voorgaan. Zondaars, tollenaars. Het gaat uiteindelijk alleen om de genade van God. En straks vieren we het avondmaal. Het avondmaal is voerproefje op de grote messiaanse maaltijd van de eindtijd. Waarop we samen met God een groot feest vieren. En wie is gerechtigd om daaraan deel te nemen? Dat is altijd de vraag geweest rond het avondmaal. Wie is gerechtigd om aan het avondmaal deel te nemen? Antwoord: ik denk helemaal niemand. Ik denk niemand is gerechtigd om aan het avondmaal deel te nemen. Dan sta ik zelf een beetje het brood te breken of zelfs dat niet. Zelfs dat niet. Want ook ik ben niet gerechtigd. Er gebeurt helemaal niets.
Het is God die uitnodigt. Naar eigen goeddunken. God kiest uit en roept ons naar de tafel. Niet op grond van wat we allemaal gedaan hebben, of op grond van onze afkomst, omdat we Nederlander zijn, Europeaan, bij de westerse cultuur horen, helemaal niets. Alleen God bepaalt het op grond van zijn genade. We kunnen achteraan sluiten. Achter de weduwe van Sarafat, achter Naaman. En toch ontroert me dat zo. Dat er niets anders overblijft dan de genade van God. Of de liefde van God. Ik kan geen verschil ontdekken tussen die twee. Tussen de liefde van God en de genade van God. Zo is de Messiaanse tijd. Zo is het koninkrijk van God. Zo is Jezus. En zo kunnen wij zijn liefde vieren. Op grond van zijn liefde. En niets anders. Amen.
Laten we God danken en bidden. Hemelse Vader, we danken u voor Jezus, uw Zoon, die het grote jubeljaar van uw koninkrijk komt brengen. Waarin alles weer rechtgezet gaat worden, wat hier op aarde fout gegaan is. Maar geef dat we weten mogen wat onze plek daarin is. Dat wij alleen op grond van uw genade daarbij mogen horen. Dat u het bent die kiest. En dat wij daarvan afhankelijk zijn. Goede God, leer ons zo te leven. Met die nederigheid. Als mensen die wel en niet bevoorrecht zijn. Niet bevoorrecht op grond van geboorte, maar alleen omdat u naar ons knikt en wij mogen komen. Geef dat wij die liefde leven, die wij daarin ervaren. Dat koninkrijk inderdaad doorbrengt in ons leven. En dat zich uitdrukt in hoe wij leven. Wij bidden u voor de mensen die het moeilijk hebben. Voor de mensen die ziek zijn, die behandelingen moeten ondergaan. Mensen die herstellen. Mensen die wachten op een behandeling. Goede God, wees met hen en geef hen kracht. Wij bidden u voor degenen die iemand verloren hebben en dat verdriet voelen. Soms nog altijd, al is het jaren later. Het gat blijft, het gemis blijft. Wilt u met hen zijn? Wij bidden u voor de mensen die in psychische problemen zitten. Mensen die verward raken. Die ongrijpbare problemen. Wilt u helpen. En wilt u ons kracht geven om door te gaan. En verder te leven. Wij bidden u voor mensen in financiële nood. Wij bidden u voor Oekraïne en Rusland. Wij bidden u voor Israël en Gaza, Syrië en Libanon, en Jemen en Soedan en Ethiopië. En zoveel landen op deze wereld waar het onveilig is. Wilt u wijsheid geven aan de leiders van deze wereld. Dat zij hun verantwoordelijkheid nemen. Goede God, wat wij op ons hart hebben, leggen we u in stilte voor. Goede God, u hoort. Uw Zoon heeft het ons gezegd en geef ons dat vertrouwen. Dat vragen wij u in Jezus' naam. Amen. Is er nu gelegenheid om uw gave te geven?
De Heer heeft zijn tafel bereid door wie in hem geloven en hem liefhebben. Als dienaren van Jezus Christus nodigen wij u uit om dankbaar en gelovig met ons de gebeden te zeggen en brood en wijn te ontvangen uit zijn hand. Vrede zij met u. Verheft uw harten. Waarlijk, het is passend en goed dat wij u dank brengen, altijd en overal, God onze Vader, door Jezus Christus onze Heer. In hem hebt gij alle dingen geschapen en ons gevormd naar uw eigen beeld. Door hem hebt gij ons vrijgekocht uit de slavernij van zonde en dood. Gij hebt ons verzoend met u en ons tot uw volk gemaakt. Daarom, met heel uw kerk, met alle engelen en heel de wolk van getuigen, verheerlijken wij uw heilige naam en zingen we uw glorie. Heilig, heilig. Heilige Vader, zo lief hebt gij de wereld gehad dat gij, toen de tijd vervuld was, uw eigen Zoon gezonden hebt, opdat hij onze redder zou zijn. Hij, uw eeuwig woord, is geboren uit een dochter der mensen. En hij is ons in alle dingen gelijk geworden, behalve in de zonde. Aan armen heeft hij het goede nieuws verkondigd. Aan gevangenen bevrijding, aan bedrukte vreugde. Hij is heel de weg van uw liefde gegaan. En daarom nam hij in de nacht waarin hij werd overgeleverd het brood en na gedankt te hebben brak hij het en gaf het aan zijn leerlingen met de woorden: neem en eet, dit is mijn lichaam voor u. Doe dit tot mijn gedachtenis. Evenzo, na de maaltijd nam hij de beker en na gedankt te hebben, gaf hij hun en zei: drink alle hieruit, want dit is mijn bloed. Het bloed van het nieuwe verbond, vergoten voor u en voor velen, tot vergeving van zonde. Doe dit, zo dikwijls gij hieruit drinkt, tot mijn gedachtenis. Hoe wonderlijk, Heer, is het geheim van uw liefde. Christus is gekomen. Christus is geboren. Christus heeft geleden. Christus is gestorven. Christus is verrezen. Christus leeft. Christus zal wederkomen. Christus is hier. Met dit brood en deze beker gedenken wij de dood van uw Zoon. Verkondigen wij zijn opstanding in verwachting van zijn wederkomst. En brengen wij u dank om het offer dat hij voor ons heeft gebracht. Zend nu uw heilige geest, opdat wij met dit voedsel uit de aarde delen in het lichaam en bloed van onze redder. Dat uw geest, Heer, ons levend mag maken tot een levend offer in uw dienst. En uw kerk tot een plaats van waarheid en vrijheid, waar ieder mens de hoop kan hervinden. Dat uw geest ons mag bewaren in geloof en liefde. In één lichaam verbonden. Tot de dag waarop wij met allen die ons zijn voorgegaan bij u verenigd zullen worden in de vreugde van uw rijk. Amen. In gemeenschap met uw Zoon zingen wij als uw kinderen het Onze Vader in de vorm van God van 4 en Harn, uw hart.
Komt, want alle dingen zijn gereed. Het brood dat wij breken is gemeenschap met het lichaam van Christus.
De beker der dankzegging, waarover wij de dankzegging uitspreken, is gemeenschap met het bloed van Christus.
Laten we God danken. Heer onze God, wij hebben uw woord gehoord en uw brood gebroken voor elkaar. Laat dat voor ons het teken zijn dat gij ons nabij zijt, dat wij van u zijn, door u gevoed, door u geliefd. Wij bidden u, verlaat ons niet, gij onze heiland in eeuwigheid. Amen. Zingen wij nu gezang 413, 1, 2 en 3. Ga nu heen in vrede met de zegen van onze God. De Heer zegent u en behoedt u. De Heer doet zijn aanschijn over u lichten en is u genadig. De Heer verheft zijn aangezicht over u en geeft u vrede.